Maak de onderfundering klaar. Meet af en span een touw tot op de hoogte waar de tegels moeten komen. Plaats hierop een fundering van cementgebonden zand of stabilisé. Zorg ervoor dat de stabilisé ongeveer 15% overdikte heeft. Trek de stabilisé recht met een rij en tril af met een trilplaat. Bovenop de stabilisé stort je een straatlaag van gewassen rijnzand van ongeveer 2 à 3 centimeter dikte. Deze straatlaag dient ervoor om de dikteverschillen in de megategels op te vangen. Je mag ze dus niet aftrillen, maar wel gelijk trekken of met de voet aanstampen. Plaats de megategels met een gecertificeerde klem. Elke klem heeft een lip die je op de geplaatste megategel legt. Wanneer je de klem loslaat, komt de megategel perfect naast de andere tegel te liggen. Controleer of de tegels waterpas liggen of in de juiste hellingsgraad, zoals bij de ondergrond. Wanneer de megategel niet op de juiste hoogte ligt, klop je hem bij met een rubberen hamer. Je kan ook een stuk hout op de tegel leggen en met een ijzeren hamer aankloppen, om zo de tegel op de juiste hoogte te krijgen. Wanneer de tegel te laag ligt, neem je hem terug op met de klem en duw je er meer zand onder. Je legt de tegel terug op zijn plaats en klopt hem weer bij tot op de juiste hoogte. Als je een grote oppervlakte moet leggen of dikkere tegels moet gebruiken, kan je ook werken met een kraan. In dit geval haak je via een kabel de klem vast en plaats je de megategels. Stop je met het leggen van de tegels, maak ze dan altijd zuiver met water. Ook al is het werk nog niet volledig afgerond.